Bij Stichting Steun 22Q11 is een van onze belangrijkste doelen het lotgenotencontact. En is ook de kracht van verbinding enorm belangrijk. Met het organiseren van 22Q at the Zoo, de familiedag en speciale lotgenootcontactdagen brengen we de mensen met elkaar in contact. De vriendschappen die op deze dagen worden gelegd zijn enorm waardevol, doordat er onderlinge herkenning, steun en begrip voor elkaar is. Laat ons je meenemen in het leven van Jasper, Demi, Wuf en Do. Zij zijn trotse ambassadeurs voor onze stichting en hebben alle vier het 22Q11-syndroom. Ontdek hun unieke verhalen en hoe het voor hen is om te leven met het 22Q11-syndroom en wat ze vinden van de stichting Steun 22Q11. Ik ben Jasper, ik ben 17 jaar en ik woon in Amsterdam. Mijn hobby's zijn muziek maken, gamen en auto's. Om gewoon de nummers gewoon af te spelen en zo. En gewoon een feestje maken, dat vind ik wel leuk. Ja, ik ben 17 jaar en ik heb al 17 operaties gehad en ik heb al 40 keer in het ziekenhuis gelegen. Is wel minstens aan 2011. Ik ben Demi. Ik ben 25 jaar. We zijn bij mij thuis op Amarant. Ik woon op mezelf en ik heb begeleiding op 24 uur, 7. Elke dag zijn ze hier binnen. Ja, dan heb ik sommige begeleidingsmomentjes en ja, een spelmoment, afsluitmoment, begin opstarting, etentje samen met begeleiding. Dat is ook wel fijn. Ja, zelfstandig worden, dingen te leren om zelfstandig te reizen, echt van alles en nog wat. Zelf dingetjes schoon te maken. Ik heb heel veel moeite op de groep met communicatie en mijn omgeving. Omdat ze me soms ook niet begrijpen en ik andersom hun ook niet begrijpen. En dat is eigenlijk wel het minpuntje wat ik heb. Ze schatten mij dan als een normaal persoon in plaats van andersom. Ik heb gewoon een beperking en dat zie je bij mij niet. Oh, hier. Ja, ik ben Wuf van der Boom en ik ben 13 jaar oud en ik woon in Maasbommel. Ik heb een paar jaar heb ik een zonde-E gehad en toen heb ik daar zachtjes aan afgebouwd. Ja, dat ik super dun was en dat ik dan best vaak ziek werd. En zodoende dat ik elke maand wel een keer een slang in mijn neus had. En dan, nou bijna iedere maand moeten we wel een keer voor de beugel. En voor de 22Q11 poli. Ja, dan ga ik prikken, daar zit groeihormoon in. En dan hopen dat ik ga groeien. Ik ben Donika, ik ben 12 jaar. Ik ben vroeger hier zo geopereerd. Toen was ik 2. Ik vond het nooit fijn dat ze hier gingen prikken, omdat het daar heel veel pijn deed. En vingerprik je dan niet zo. Ja, van de zomer had ik een hele erge oorontsteking. Dus toen ik ging omweren, toen deed het ook pijn. Nog eventjes lekker stoeien in het water. Oké, kom maar. De jongeren worden ouder en dan begint meedoen aan de maatschappij steeds belangrijker te worden. Ik loop bij de morgenstage, dat is het tweede thuis. Wel een beetje lastig om nu al te vertellen wat ik doe, want ik ben net pas 3 weken ongeveer begonnen. Dus ik weet nog niet zo heel veel wat ik nog meer ga doen. Nee, want sommige ken ik al van vroeger, qua begeleiders. Dus ja, dat is al fijn. Als je nou in de toekomst kijkt, hè, wat zou nou voor jou heel leuk zijn? Als je later een beetje zo wat ouder al bent geworden. Weet ik niet. Nee, is dat lastig? Ja. Het is dagbesteding. Via Amarant is het. Op een school. En ik doe bij een conciërge eigenlijk dingetjes schoonmaken op school. Bij een basisschool. We hebben heel veel scholen in 1. Standaard om bloemmarkt werk ik nou. Om mee te helpen en zo.
Want er was echt van alles en nog wat. Nee, scholieren niet. Ik heb meer contact met die daar zitten eigenlijk, ook met sommige juffen en zo. Nou, het is wel fijn dat ze me begrijpen. Sommige momenten wel. En hoe voelt het voor jou, zeg maar, dat je nog dat soort werk kunt doen? Fijn. Dat ik er even uit kan, dat ik niet 24 uur thuis zit. Dat vind ik niet fijn. Ja. Maar sommige momenten gaat het gewoon even niet anders. De lichamelijke beperkingen door het 22q11-syndroom zorgen bij Wuf en Jasper voor een uitdaging om zelfstandig ergens te komen. Ja, klopt. Dat is voor lange afstanden vooral. Want ik kan bijvoorbeeld niet 3 kilometer lopen. Dat is net te ver. Ja, en waar krijg je dan last van? Ja, wel echt in mijn knieën vooral. Nog steeds. Ja, dan fiets ik naar school met mam of pap. 25 per dag fiets ik heen en weer. En dan heb je een hele mooie rolstoel, heb ik al een keer gezien. Klopt. Daar kun je ook heel snel mee. En ik heb nu wel een nieuwe versie, want hij werd te klein. En die is nog mooier dan normaal. Ik heb hem laten pimpen bij vrienden van mij. Dus daar is een hele speciale wrap op. Oh, kijk. En bij mijn scootmobiel is hetzelfde verhaal. Ja. Daar zit ook een hele mooie wrap op. Ondanks de beperkingen doen onze jongeren graag sportieve en creatieve hobby's. Ja, TikTok. Gewoon filmpjes maken. Ik zit op turnen. Ik vind tekenen heel leuk. Afspreken met vriendinnen. En armbandjes maken. Ook deels ben ik heel veel aan het tekenen ook op school. En ook ik heb op school ook techniek gehad. Dat soort timmeren en noem maar op. En daar heb ik een compliment voor gehad van school. Dat ik heel goed kon schilderen eigenlijk. Om me eigen te motiveren om iets te gaan doen, ja. En ik heb ook tekenboeken waar ik ook stappen in zie. Dat ik kan, als ik stap 1 tot en met 6 of zo, dan kan ik het ook namaken. Nou, het begon eigenlijk sinds mijn 10 of 11 jaar of zoiets. Ja, met een klein draaitafeltje en zo is het een beetje uit de hand gelopen. Nou, ik ben best wel vaak naar de supercar evenementen gegaan. En ja, daar staan dus allemaal Lamborghinis en zo. Dus ga ik daar gewoon vaak naartoe. En dan ga ik daar kijken. Ja, dat ga je uit en gewoon hoe ze het maken. Sporten, voetballen heel graag. Dat doe ik heel graag. Ik zit bij de heren, bij de G1. Dat is het zwaarste van SVG. Afgelopen zaterdag ook gevoetbald en een doelpunt gemaakt. We hebben met 2-0 gewonnen van Sarto G1. Dat ging ook supergoed. Ja, op de pont. Ja, varen. Ik heb ook zelf een bootje. En een oude brandboot. En dan doe ik ook nog gamen en drone vliegen. Ja, heeft papa geregeld. Verder voor de stichting. Dat wij dan bekendheid kunnen maken. Op de woensdag doe ik zwemmen. En op de maandag doe ik fysio. En op de dinsdag doe ik gym op school. Kun je eens vertellen waarom voelt dat zo fijn? Dat ik mijn hoofd leeg kan maken. En heel veel kan schieten en heel veel mijn kracht in kan zetten. Het 22q11-syndroom is helaas nog onbekend onder veel mensen. Dat vaak mensen vragen wat het is. En dat is soms wel lastig om het uit te leggen. Omdat je dan moet schakelen van, nu moet ik dit en dit zeggen. En dan merk ik wel, ja, ik kwam iemand voor het laatst tegen in de Efteling. Die wist helemaal niet dat het dat was. Nee, toevallig had ik mijn jasje aan van de regenjasje van 22q11 had ik aan. En die wist helemaal niet wat het betekende eigenlijk. Dat heb ik een beetje uit moeten leggen.
Ja, dat ik wil dat het bekend wordt. Eigenlijk gewoon dat iedereen het weet. Ja. Dat zou wel fijn zijn. Zorgen voor meer bekendheid is een van de doelen van Stichting Steun 22Q11. En daar helpen de jongeren zelf ook graag aan mee. Ze zijn alle 4 ambassadeur. Omdat ik de stichting ook heel goed help. Ook met bepaalde dingen. Zo van, met de zoo help ik ook mee met uitpakken en met de familiedag. Nou, ik ben blij dat Stichting 22Q11 er is. Omdat ze leuke uitjes bedenken. En omdat kinderen het ook hebben, net zoals ik. Ik doe meestal voor ambassadeur. Doe ik eigenlijk foldertjes aan elke begeleiding of elke nieuwe mensen die ik niet ken, geef ik nieuwe foldertjes aan. Weten dat ik dit heb eigenlijk. Ja, de stichting vind ik vooral leuk om vrienden te ontmoeten en zo. En gewoon familiedag en zo. Maar gewoon met vrienden daar naartoe gaan is wel leuk. Ja, omdat die ook 22Q11 hebben. En dat hebben de meeste vrienden van mij bijvoorbeeld niet. Ja, dan heb je niet altijd gezeur van dit en dit. Flessen inzamelen volgens mij en nog een paar andere, maar die weet ik even niet uit mijn hoofd. Leven met het 22Q11-syndroom is een uitdaging. Stichting Steun 22Q11 organiseert daarom onder andere diverse informatie- en lotgenootcontactdagen. Help mee en word donateur. Het syndroom is niet te genezen, maar samen kunnen we meer begrip en handvaten creëren om het leven van mensen met het 22Q11-syndroom iets makkelijker te maken.